In een 5-deilige documentaire-serie volgen we de geschiedenis in Limburg. Vanaf de Romeinen Wiesno. Dit is Limburg in de wereld. Dik 2000 jaar historie vol met spannende verhalen en gebeurtenissen. In 5 afleveringen lopen we dwars door de geschiedenis van Limburg, dat we heel te beginnen, en dan 7 meter naar de kant. Vandaag beginnen we in het jaar 800. Zo ongeveer de tijd van Karel de Grote. De middeleeuwen zijn goed op gang gekomen en we gaan door die lange middeleeuwen heen naar de tijd van de hertogen van Bourgondië, die in 1400 aan de macht komen. Bourgondisch, dat moet ik aanspreken. Dat is wat we zijn geworden in die tijd. Kom, we wandelen. Zeg, als de zon schiet, dan zul je dan wel mee met dat Maastricht. Zeker als ze dit soort prachtige oude middeleeuwse dingen. Kijk die kantelen en dat torentje. Is dat het Pater Vink? Het Pater Vink torentje. Ganse legendes en verhalen eromheen. Iedere Maastrichtenaar kent dat. Hier heeft Pater Vink gevangen gezeten voordat hij geëxecuteerd wordt in de jaren 1630 door de protestanten. Hier is een martelaar voor het katholiek geloof gevangen gezeten. En daarom dat die naam ook vereeuwigd is. En daar hebben we, dat is allemaal door gebeurd. En hebben we eigenlijk rechtstreeks contact met de middeleeuwen. Wat is dit? 13e, 12e, 11e eeuw? Hier hebben ze contact met de geschiedenis. Maar het is een geschiedenis wat gaat weniger lang is als we wens. Stel. Dit is 1906 of daaromtrent gebouwd. Nee, ja, dit is nep. 20e eeuwse geschiedenis. Efteling. Servaas, ook nep. Ja. En Floris, televisieseries. Dit is waar de lui zich de middeleeuwen voorgesteld hebben. 150 jaar geleden. Inclusief kantelen? Inclusief kantelen. Die is eigenlijk nergens. Nee, in Italië wel, maar als ze hier ergens kantelen zien, op het Muiderslot of ook op de stadsmuur van Maastricht, en hier kun je ervan uitgaan, dat is er in de 19e eeuw bij gevestigd. En waarom hebben mensen dit dan gebouwd in 1906? Ja, daar waren rijen voor. De stadswallen worden gesloopt, dat was nodig. De stad barsde uit zijn voegen. En daarbij is het gesneuveld, wat toch wel een monumentale waarde had. Dat was de Kruittoren, de Polvertoren, aan de Wiekse kant van de Maas. En dat vond de lui toch wel spijtig. En ze hebben toen gezegd, we maken er een replica van, voor tenminste de vorm te vereeuwigen van wat we houden. En dat is dus hier dit torentje geworden. De afbeeldingen van de originele Polvertoren zien inderdaad zo uit. En hoe komen de toeristen die foto's van maken, denken dat dit middeleeuws is? En toeristen willen bij ieder vrouw een verhulstuk hebben. Bij ieder geboer willen zeggen, wat is hier gebeurd? En zo is Pater Vink erbij gekomen. Wauw. Dus dit is ook een begin van het toerisme in Maastricht. En walgt de historicus in dit hiervan, van dit soort nepgeschiedenis? Nou, de historicus heeft een licht superieur gevoel van lekker peu, maar het is ondertussen ook al geschiedenis op zichzelf. Het is meer dan een eeuw oud, het is een tijdsbeeld van wat hier rond 1900 is gebeurd. En ja, de echte, authentieke geschiedenis is altijd heel lastig voor aan te kunnen raken. Kom, we knuffelen met. Het is wel een heerlijke knuffel. Het is natuurlijk niet allemaal imitatie en replica's. Veel van het authentieke middeleeuwse werk wat we hier zien, wie de oudste stadwal en de Helpoort, dat is op zich al een voortzetting van vroeg middeleeuwse bouwactiviteiten wat hier hebben plaatsgevonden. Ook de oudste kerken in de streek, de Servaas, de Slevrouw, de Dom van Aken, zijn van wiet voor het jaar 1000. De Merovingers zijn al begonnen met het aanleggen van kloosterstichtingen in Toorn, in Susteren, over de grens in Sint-Truijen. En dat is dus wiet voor het jaar 1000. Daar is weinig meer van over. Veel van wat we zien in Limburg zijn dus bouwwerken uit de 12e, 13e, 14e, 15e eeuw, maar dat zijn voortzettingen van de zaken wat soms al voor het jaar 1000 zijn begonnen. En soms in klein dorpskerkjes, wie in Lemiers en in Mesch, zien ze nog hele oude resten van middeleeuws Limburg. Al heel vroeg, voor Karel de Grote, vond hier in de streek veel kloosterstichtingen plaats. Sint-Truiden, over de grens naar het westen toe, waren een hele vroege, maar ook dit hier, Susteren, waren een hele vroege stichting. En die gaat terug tot de tijden van Willibrord. En
in Susteren, de naam zegt het bekend al, maar dat is toeval, wordt een sterke vrouwelijke noot aanwezig in de instantie van deze abdij en uiteindelijk deze basiliek. Er zijn 3 vrouwen in Susteren die de geschiedenis in de middeleeuwen representeren. We staan hier bij Amalberga, maar voor Amalberga wordt er in de 8e eeuw, in 714, een kloosterstichting, de eerste. Voor Karel de Grote. Voor Karel de Grote, een van de eerste kloosterstichtingen in Nederland, hoe Plectrudis, de vrouw van Pepijn II van Herstal, een belangrijke rol speelde. In 900 zijn we Amalberga. Amalberga was de eerste abdijs van het vrouwenklooster. Vanaf die tijd wordt een vrouwengemeenschap. Amalberga had hier ook een klein klooster, kleine kerk geleid. Amalberga had zich ontfermd over de dochters van Zwentibold. Koning Zwentibold. Koning Zwentibold. En koning Zwentibold is in 900 overleden. Daarvoor hebben we hier de kerk gerestaureerd, de kerk schoon opgeknapt. Hij overleed en de 3 dochters had Amalberga onder haar hoede genomen. Voor Susteren is, denk ik, Amalberga het allerbelangrijkste. Ze is in de 12e eeuw heilig verklaard. Er zijn hier meer heiligen die in de schatkamer van Susteren worden vereerd. Maar het had vanaf dat moment ook een zeer grote bezoekersstroom op gang gebracht. Pelgrims die naar de relieken komen. En zo'n prachtige reliekouder. Jan van Steffensweert. Jan van Steffensweert, 16e eeuw. Meteorse de beste, dus dan heb je al statuur. Is zo echt prachtig beeld. Ja, en we zien dan nog een reliek van haar voor de verering, een deel van haar gebeente dat vereerd wordt. Imago van Loon heeft haar portret achtergelaten in dit prachtige evangeliarium, dus een evangelieboek. En dat is ook wel een kroonjuweel van de boekgeschiedenis van de Lage Landen. Dit is het oudste manuscript in dit gebied wat geproduceerd is. En wie Imago dit boek aan de abdij heeft geschonken, wordt al heel oud, want een stuk er gedrukt op wiet voor 1200. Maar wie wordt de situatie? Wie wordt Imago, voor wat hoogste van Loon? Vertel even meer over haar. Imago, ja. We zien haar in het midden. Geflankeerd door de 2 patroonheiligen van deze kerk. Imago wordt de abdis die in 1174 hier wordt aangesteld om het vrouwenklooster te gaan leiden. Imago komt uit een goede familie, de graven van Loon. En uit dat bezit van die familie, dat is de verwachting, had ze dit boek meegenomen naar het klooster en had ze het geschonken bij haar intreden. Wat gebruikelijk wordt in dat tijd is dat ze aan een boek dan, kostbaar boek, perkamentenboek, pagina's toevoegt, dus die dan weer betrekking houden op de tijd zelf. Dit boek komt van ongeveer 150 jaar ervoor. Ze had er een dedicatieminiatuur aan toegevoegd. Dat is eigenlijk een tekening waarin ze kunt zien dat Imago het boek schenkt aan de patronen. Het is een tekening van het boek in het boek. Een boek in het boek. En dit was, ik zeg ze, 1174. Dat is de tijd dat Veldeke zijn servaatsleider aan deed geschreven. En de beschermvrouw van Veldeke was de gravin van Loon. Van Loon. Kleine wereld Limburg. Als ze nu zo eens denken, dit is een unieke plek. Het is zeker uniek. Het is een verborgen parel. De schatkamer van Susteren en Susteren zelf. Maar uniek wordt het niet. Iedereen kent Thorn. Thorn wordt ook zo'n vrouwenstift. En ook hier over de Maas in Münsterbilze wordt ook zo'n vrouwenstift. En ik heb hier bij mij, dankzij de Bollandistenbibliotheek in Brussel, een pagina van hun evangeliarium. Die houden we dus ook in. En dat is ook zo'n heel oud boek wat geschonken is door een abdis. Wie Imago van Loon dat hier heeft gedaan. Ja. En wat heel bijzonder is, in 1130, dus weer een beetje in deze tijd, dat ze ook in Susteren actief waren, hebben de dames hun aanwezigheid geboekstaafd, letterlijk. Suzanne voorzien de namen van de geleerde monialen of de nonnen van Münsterbilze. Dat zijn ze. Ze hebben in 1130 hebben ze opgeschreven, wij er op dat moment allemaal in het klooster waren. Het zijn er 24 vrouwen en 3 mannen. Gezien. Ja, die moeten de liturgie doen. Ja. Dus die 24 vrouwen die zien ze hier op hun namen, op hun religieuze namen, dus
in het handschrift bijgeschreven. Het zijn van die typische eigenlijk Germaans-Limburgse namen, wie Amelberga en bij de hier voor een Gertrudis. Ja. En we hebben een paar Beatrix, maar vooral ook een Hadewig Ja. en Oda. En dat zijn hele bijzondere, eigenlijk typische namen voor die streken. Die Merovingische namen zijn lang blijven leven. Ja. Ja. En dan wat voor mij eigenlijk het pareltje is, en dit ding, onderaan hebben ze nog het Klinksterby geschreven. En hier staat het oudste geschreven Limburgs, uit 1130. Hier is geschreven, deze samenjongen was edele und skone. Deze bijeenkomst, deze verzameling was edel, want het waren adellijke dames, en schoon. En dan nog in het Latijn erbij, het omnium virtutum pleniter plena. Het riemt met het Limburgs en van alle deugden geheel en al vervuld. Dat zijn ze, Oda, Ita, Judith, Gerberga, Hadewig, allemaal de dames van Limburg. Net van 50 jaar later, rond 1170, dichtte Hendrik van Veldeke de eerste literaire tekst in het Nederlands, de Servaas-legende. De auteur was niet de eerste, de beste. Hij was in Duitsland beroemd onder zijn collega's, de minnezangers, de troubadours van Duitsland, als de eerste dichter wat vanuit Frankrijk de Hoofse minne had geïmporteerd naar de Duitse literatuur in. Maastricht, Luc, was al een soort overgang van de Romaanse cultuur met de amour courtois en de troubadours naar de Duitse cultuur met de Hoofse minne. En Veldeke was een deurgever van die cultuur. Hij was een soort André Rieu van de middeleeuwen, hij was in heel Duitsland beroemd. Maar wat lang onbekend is gebleven, is dat er ook hier in zijn eigen streek, in Maastricht, in zijn eigen dialect, een literaire tekst heeft gedicht. Hij is de eerste dichter wat met naam en toenaam beroemd is geworden in de Nederlandse letteren en heeft dat hier gedaan met zijn Servaas-legende. Toch dat, denk ik. Zo kunnen. Of dit. Dit ziet er ook wel uit als een notaris. Ja, zo gaat ja, de wedstrijd hoe ze de notaris gewoond heeft. Want hoesnummers waren nog niet in de tijd. Hè? Nee. Maar waar de notaris woonde, door is dit ontdekt. Ja, niet dit bukske, maar de tekst waarop de Sint-Servaas-legende van Veldeke gebaseerd is. Ja. 15e eeuws manuscript, logie ergens. Ja. Dus er hebben ze eigenlijk meerdere etages. Het ding zelf is geschreven rond 1170. Het manuscript wat was, dat was 15e eeuw, maar dat heeft dus eeuwenlang liggen te verstoffen ergens aan de kloosterbibliotheek. En in de Franse tijd is dat boven water gekomen. En dat heeft zich in de notaris gegoten, in de meneer Oosems. Die heeft het goed gekocht als verzamelaar van Luc, al stuk papier. Ja, inderdaad, voor zijn verzameling. En die was notaris hier in Obel, dus zo over de Belgische grens. En daar is het ontdekt. En het gerucht heb ik wel eens gehuurd, dat als de notaris een vieze vod had, dat hij dan het manuscript van Veldeke gebruikte om zijn vod weer schoon te vegen. Dat was het verhaal. Hij had een vriend uitgenodigd wat een letterkundige was, zo wie mij, en die moest dus nudig naar het huisje. En wat hong door als wc-papier op het huisje, een oud middeleeuws manuscript, en dat beloort zich dat. Helaas, broodje aap, och dat is wel niet hoor. Wie weet ze dat? Ja, we weten dus wel, de meneer Bormans, wat het heeft ontdekt, die heeft het wel in dit huis ontdekt, maar die heeft nooit verteld dat zo'n verzamelaars dat ook niet hebben gedaan. Maar het was wel een vondst, want tot in tijd wordt het niet bekend. En Lu dacht tot Heinrich von Veldeke, dat dat een Duitse minnezanger was. En de Bormans zei, maar dit gaat over de stadsheilige van Maastricht. Het is in een Maastrichts dialect geschreven. En de mens presenteert zichzelf. Dit is een Nederlands werk, dit is het oudste Nederlandse letterkundige werk. En ze hebben zich de Duitse en de Nederlandse letterkundigen nog decennia lang gebutteld over Heinrich von Veldeke of Hendrik van Veldeke. Maar we hebben gewonnen. Maar we hebben gewonnen. Wij hebben de Duitsers een mooi nijpertje op de neus gezet, heeft hij al in 1850 geschreven. Maar of het nu dankzij zijn vod was, in ieder geval dankzij de notaris hier in Obel. En hier en Hendrik van Veldeke. Inderdaad, en midden in de driehoekse Luc, Maastricht, Aken, Obel is dit manuscript herontdekt. Maar hoe het nu was, waar die wc stond, ja. Ik weet het niet. Veldeke's Servaas-legende was eigenlijk Maastrichtse propaganda. Geschreven in de 12e eeuw, wie de persoon van Sint-Servaas al heel lang in het verleden lag. De vraag is nu eigenlijk, wordt dit gewoon Maastrichts chauvinisme, dat de lui van hier vond dat hun jong belangrijk was? Of wordt daadwerkelijk Servaas een
cultus van regionale, bredere betekenis. Deze schatkamer hier geeft aan dat er toch wel meer aan de hand wordt als alleen een Maastrichtse jong. Maastricht was op dat moment al eeuwen een belangrijke pelgrimsbestemming, gebaseerd op de begraafplek van Servaas. En de Duitse keizers vonden deze plek heel erg belangrijk, deden er belangrijke schenkingen aan, maar voerden ook wel eens relieken af naar elders om daar nieuwe Servaas-stichtingen te beginnen. Zo zijn we ook ooit de staf van Servaas kwijtgeraakt, die is nu in Quedlinburg. We hebben er wel een nieuwe voor in de plaats terug. Dus er zijn 2 staven van Sint-Servaas. Ja. En dit kwam dus wel een beetje in een stroomversnelling zo rond het jaar 1000. Toen was ook die Quedlinburg Stichting. Ja. En toen is ook een beetje begonnen met de luisterrijke herbouw van de kerk. Die toen begon het aanzien te krijgen dat we nu nog kennen van op het Vrijthof. Maar er was ook wel een catastrofe in die middeleeuwen rondom het Servaaskapittel. Ja. De instorting van de Servaasbrug bedoel je misschien? Ja, precies. Ja. De brug werd op kosten van het kapittel herbouwd nadat die ingestort was tijdens een processie. En om die kosten weer terug te krijgen, werden aflaten uitgegeven. Dat waren dus eigenlijk vrijbriefjes om uit het vage vuur te komen en als je daarvoor betaalde dan kreeg je dat. En op die manier werd de Servaasbrug herbouwd. Ergens in de volle middeleeuwen. De herbouw van wat we nu de Oude noemen, wat dus eigenlijk een middeleeuwse herbouw is, onder auspiciën van het Servaaskapittel, dat is niet zonder consequenties gebleven. Want door die brug wordt Maastricht een unieke oversteekplaats voor west naar oost, oost naar west, alles wat de grens over wordt, moest over die brug. En eeuwenlang heeft Maastricht te maken gehad met zijn positie als strategische overgang van de Maas door die brug. Buiten de muur van de abdijen en de stei was spierballenpolitiek aan de orde van de dag. Het rijk van Karel de Grote heeft belangrijke en diepe culturele sporen achtergelaten. Maar politiek is het vlot uiteen gevallen. De Duitse Rijkshelft en het Franse Koninkrijk worden verdeeld en daartussenin loog in het Maasdal een onzeker middengebied wat Lotharingen wordt genoemd. De laatste Carolingische vorst van Lotharingen, we hebben de naam door Suzanne Hurenomen, was Sven Thibault. Dat heeft niet lang stand weten te houden. Het is uiteengevallen in verschillende klingen heerlijkheden en graafschappen, wie hier bijvoorbeeld Valkenberg. En veel grond en inkomsten uit dat gebied zijn weggeschonken aan kerkelijke instanties. Het oude kerngebied van de Carolingers tussen Luik, Herstal, Auken en Maastricht wordt een krater. En Limburg behoest te weren wat het altijd gebleven is, een verbrokkelde lappendeken zonder eigen machtscentrum, met de machtscentra buiten het territorium gelegen. En dan zien we toch al 12 eeuwen aan het wandelen door de Limburgse geschiedenis. En nog steeds is Limburg eigenlijk niet echt Limburg. In het noorden is het hertogdom Gelre, Remundoog en dan daaronder zit dat is Gulik. Ja. En dan een lappendeken in Zuid-Limburg. Ja, en daaronder nog eens onderhorige graafschapjes, wie Kessel en zo gaat, dus, en Vriestij. Dus dat is geen Limburg, absoluut niet. Er waren get hogere adel die begoes macht uit te oefenen hier, met name de hertogen van Gelre en Brabant en Gulik. Maar voor de rest, het waren lappendeken en het waren maar kleine lokale jonkers wat hier de dienst doet. Kleine adel, die allemaal wat te vertellen hadden over een klein gebiedje. Ja, er wordt zelfs gesproken van boerenadel. Het is een vruchtbaar land, met een redelijk klein landgoed hebben ze al goede inkomsten. Zeker als ze goedkope werkkrachten hebben. En dat was u? Die houden ze. Er waren, dat noemen we van Laathoven. Dat waren grote agrarische bedrijven, die worden bewerkt door horigen. Door laten, zo is het hoog. Een soort slaven? Maar ja, niet gans, maar ze zaten in een soort erfelijk burgercontract. En ze moesten gewoon werken voor de hier. Gratis werken? Gratis werken, tiendes afdragen en de helft van de oogst in veel gevallen. En ook corvée verrichten, karweien wie het genoemd wordt. Dus gratis werken aan het onderhoud van het kasteel en de wegen. En wat deden die adellijke dochters en zonen ondertussen zelf dan? Ja, die moesten trouwen of vechten in krijgsdienst gewoon.
En het probleem was ook, er mochten niet te veel kleinkinderen komen, want dan moet de erfenis verdeeld worden. Dus dan wordt het land steeds kleiner en dus steeds minder machtig. Ja, dus er was een soort geboortebeperking in die tijd, dat was eigenlijk het celibaat. Dus jongens wat overtallig worden, die worden weggeschikt naar de Duitse orde of naar de kanunlijke kapittels van de kathedralen van Luik of Maastricht of Aken. En de meisjes, die hoefden dan niet te trouwen. Of die mochten niet trouwen, die hadden weinig keus daarin. En die worden in zo'n nonnenklooster gestopt. We hebben gezien wie riekt tot die cultuur van die vrouwen in die nonnenkloosters waren in de middeleeuwen. Ja, en degenen die niet naar het klooster gingen, die vochten met elkaar omdat ze allemaal... Dat was één grote vechtpartij, was een soort voetbalcompetitie, maar dan echt halen met het blanke zwaard, kasteel tegen kasteel. Dus vandoor dat Limburg in deze tijd vol stond met kloosters en kastelen. Ja. Die plaatselijke edelen, die worden door hun feodale leenheren ook ingezet als krijgers. Immer belangrijker wordt het hertogdom Brabant. Die begon te groeien en kregen ook ambities voor zich aan de oostkant van de Maas uit te breiden. Uiteindelijk heeft de Brabantse hertog rond 1250 grote stukken van wat allewiel Zuid-Limburg is onder controle gekregen. En een belangrijk kantelpunt was in 1288 de slag bij Woeringen, een belangrijke veldslag tussen Brabant en Keulen. Door die veldslag is eigenlijk het Maasdal van Eesde tot de Mokerhei westwaarts gekanteld, in een Brabantse invloedssfeer gekomen. Als Brabant die slag niet gewonnen zou hebben, zou voor nu nog altijd onderdeel zijn gebleven van wat nu het Duitse Rijnland is. Het leven was keihard, gewelddadig en oorlog was de normale situatie. De plattelandsbevolking wordt uitgezogen en de kleine edelen houden korte lontjes en verkeerden structureel op voet van oorlog meteen. Ze versluiten zich ook aaneen tot een soort verbonden van clans, zou ze kunnen zeggen. In het noorden zijn de Hoeken en de Kabeljauwen bekend. In het land van Luik de clans van de Awans en de Waroe. En hier in deze streken waren het de Scavendrissen en de Mulrepassen. Vetes waren aan de orde van de dag en dat heeft ook een tegenbeweging uitgelokt. Met name de stij, daar hoorde ook Aakeby, hebben zich aaneengesloten tot wat de landvredebeweging was. En de kastelen van roofridders worden belegerd en verwoest. Juist wie het Brabants bestuur zich gaat consolideerde, heeft de hertog van Brabant een vernietigende nederlaag gelegen bij Aken, Baasweiler. Zijn gans leger wordt gevangen genomen en om de kriegsgevangenen vrij te kunnen kopen, heeft de hertog de financiën van zijn hertogdom totaal moeten ruïneren. Kort daarop is ook een eind gekomen aan het Brabantse hoes. Die zijn uitgestorven en de macht is overgenomen door een nieuwe dynastie, de hertogen van Bourgondië. Zo'n historische wandeling vult ook al gewoon als een toeristische wandeling. Als je bij mij in de buurt kent, ze een Middelleer een kasteel, in Aars een kasteel, in Boulder een kasteel, in Kessel een kasteel. Limburg kastelenland, hè. In Midden-Limburg heb ze Hilleraad en heb ze Limbricht en in het weer naar het zuiden heb ze Schaloen en heb ze Hoensbroek en heb ze Eesde en meer. En dat beeld wat we er gelijk bij hebben van Floris en Ivanhoe en Ploemen en harnassen. En chevalerie en ridderlijkheid. De middeleeuwen. Ja, voor een toerist is dat geweldig. En voor het toerisme in Limburg is het ook geweldig. Maar zo was het niet. Dat is een beeld wat we hebben gekregen in de romantische 19e eeuw. Dat is de bril wie we dan naar kijken. Want in die kastelen waren het niet fijn? Het was knokken, het was keihard leven en het was voortdurend op voet van oorlog leven met de buren en proberen te overleven. De cultuur kwam niet van die kant? Nee, aan de feodale adel heeft we eigenlijk weinig cultuur te danken. Alleen de bouwwerken van de kastelen zelf, wat nu allemaal toeristenattracties zijn. Maar de eigenlijke cultuur, wie we in deze aflevering ook hebben gezien, deze wordt in de kerkelijke instanties, dat wordt kerkelijke kunst. Ja, dus we hebben die kastelen, knokkende adel, en dan is er een césuur. Wie historici dat nu, ja, dan zien de middeleeuwen afgelopen. Toen wil veel ons gevolg, het dan gewoon door met kastelen en knokken. Ja, inderdaad. Die kleine ridderlijke middeleeuwen met lokale edelen, de buitenlandse mogendheden, grootschaliger, wie de hertog van Gelre en de hertog van Brabant. Die gaan zich er niets mee bemoeien. Ja, en Limburg wordt dan niet meer lokaal. Het gaat van dorpswetes en familieruzies enzovoort, maar het wordt het strijdtoneel van grote machtsaanspraken van aanpalende buurlanden. En dan hebben ze aan die middeleeuwse kasteeltjes niet meer heel veel. Nee, die kleine adel kreeg het moeilijk. Dat waren de middeleeuwen.
een dikke 6 meter op onze tijdlijn. Ieder van die eeuwen heeft zijn eigen sporen achtergelaten, zijn erfgoed, herinneringen, sprookjes en verzinsels. In de volgende aflevering lopen we weer door de geschiedenis. Na de middeleeuwen kwam de smeltkroes van de godsdienstoorlogen en de Grote Oorlog tegen Spanje. De geschiedenis van Limburg wordt vervolgd.